in de stad gaan lopen. Weet je wat mensen me gaan vragen? Ga je naar een feestje? Wie is jarig? Waarom kan ik niet gewoon met mijn pangje rondlopen in de stad? Toch? Het is de bewustwording van de mens. En velen van ons moeten het nog doorbreken. Maar we kunnen elkaar helpen door elkaar te trekken. Want ik trek ook al een hele poos echt alleen maar pangstofkleren aan. Ik heb toevallig iemand die het maakt, heel dichtbij. En we trekken alleen maar pangstofkleren aan. Op het moment, wat is mijn arts is iemand jarig? Ik zeg nee, niemand hoeft jarig te zijn om eruit gedost te zien. Oké, mooi. Ik ben eens met haar hoor. Want ik misreef al een tijdje. Dus ik ben vier voor weer een pangstof moet weer. Ik ben vier voor draaien mooi Afrikaan weer moet draaien. Dat is wie ik ben. Mijn vier misreef zo. Ik ben proberen voor potweef bakken. Maar dan, toen ik gecoacht werd daarin, want ik was echt een tijdje met weef en ik moest eruit stappen omdat ik als therapeut moest doorgroeien. Als holisme therapeut. Dus, dat je begrijpt dat ik nog kan naar een fake zijn, want we tak abra asiel, afas van dat snap je? Dus ik ben eens met haar, ik hou van de mooie dingen, de Afrikaanse uitstraling moet er altijd zijn bij jou. Of je nou een beetje lichtgetint bent of donker of zo, je abaruto, juna Afrikaan, uma of ma. Ja? Shada, ja, naar de volgende vraag. Ik sluit me aan bij wat je hebt gezegd, is helemaal waar. Rolmodel moet er zijn. En dan wil ik dan zeggen aan zij die zichzelf als een rolmodel zien of dat doen of onbewust daarmee bezig zijn. Om niet op te geven, je moet sterk in school staan. Want terwijl ik het allemaal deed al die jaren, werd ik ook wel uitgelachen. Ik kreeg ook wel opmerking achteraf van ik dacht dat dat kind is wel goed wijs om met haar zo te lopen. Maar het was van, dit is hoe ik ben, dit is mijn haar, dit is mijn natuurlijk haar, why not? Why not? En sterk zijn in geest om door te zetten, want we houden van ons klappen dicht, omdat de maatschappij een zodanige druk op ons zetten dat minder is. En het is niet alleen op kroeshaar, het is ook de manier hoe wij denken in Suriname. Ik heb bijvoorbeeld in 2018 in het begin, heb ik mijn baan, mijn goed betaalde baan, opgezegd. Weet je hoeveel mensen me gevraagd hebben als ik gek word? Mensen hebben mijn moeder gebeld. Anta pasa po Cindy. Wat gebeurt er met Cindy? Toch? Hebben ze mijn moeder gevraagd? Want ik heb een NATO-diploma, ik kwam in het bedrijf en ik werd staf. Goede verzekering voor mij, voor mijn heel gezin. En ik zeg het op, omdat ik wil gaan ondernemen. En mensen vragen mij, hoe zit het met je pensioen? Hoe zit het met dit? Hoe zit het met dat? Ik vind dat ik het kan. Geef me de gelegenheid om het te doen. Maar er kwam een punt waarbij de mens mij zodanig heeft omgesproken dat ik ben gaan twijfelen. Toch? Maar als ik niet sterk genoeg was in geest, dan was ik teruggekeerd naar van waar ik kwam. Dan bent je ver, toch? Maar ik zeg, ik keer niet terug. Waarom kunnen wij zwarte mensen geen onderneming draaien die duurzaam zijn? Waarom kunnen we een dagje niet zijn als Kirpalaan? Kirpalaan is ook klein begonnen, toch? Je moet geloven en je moet weten wie je bent. En de samenleving moet ophouden om een bepaalde druk op ons te zetten. Want er is al genoeg. Want het leven, volwassen leven, ik zeg altijd gevolgen van adolescentie. Als je jong bent, geniet ervan. Want tegen de adolescentie is er nog niet bij. Precies, want je want vet die op biggie, dat ik op biggie, dat kan je het niet aan. Dus ik zeg, de samenleving moet echt gaan ophouden nu, hè. Ze moeten echt gaan ophouden. Laat iedereen vrij, zodra ze de goede kant op gaan. Als mensen een droom hebben, laat ze vrij. No brainwash ding. Dat de verplicht voor Okodalanti, of de verplicht voor Street de Wiri, of de verplicht voor weer bijvoorbeeld een jeansbroek en een blazer gemaakt van geweldige. Nee, laat mensen vrij. Laat mensen vrij. Maar dat hebben we nodig om onszelf te zien. Dit slaat mooi. Oh, u? Als u klaar bent, gaan we snel verder met de volgende vraag. Het was ook precies zo bij mij hoor. Toen ik pas weer naar Suriname was verhuisd, toen ben ik gewoon niet meer voor een baas gaan werken. Het was altijd mijn eigen onderneming. Ik vroeg van, hé, waar werk je? Waar werk je van? Precies. Ik werk voor mezelf. Maar wat doe je dan? Drugsdealer of zo? Nee, ik werk voor mezelf. Na verloop van tijd kwam die druk. Het ging niet zo leuk in het ondernemen, want je hebt die ups en downs. En toen was ik zwaar gaan twijfelen aan mezelf. Ik heb mijn vingers krom gesolliciteerd, ik heb nooit een werk gehad. Ik heb nooit gesolliciteerd. Ik heb mijn vingers krom gesolliciteerd. Nergens aangeboden. Men kijkt naar mijn cv en die mannen zeggen gewoon van, ik heb opgezet, maar deze man wordt gewoon de baas hier. Dat kan ik gewoon niet pikken. Weet je?
Dus toen heb ik me erbij berust. Ja. Ik ben weer wat mezelf gegaan. En toen ben ik mezelf geestelijk gaan voeden, gaan scholen. En nu, als ik zou willen solliciteren, komt er gewoon een andere, mooiere opportunity op me af. Waarbij ik solliciteren helemaal vergeet. Ja. Mooi zo. Ik heb Nasa krakte Ik Europa. vind het geweldig wat hij zei, want ik was ook in een periode waarbij de mensen die mij hebben overtuigd om ontslag niet in te dienen, er kwam een punt waarbij het leek alsof ze gelijk zouden hebben. Toch? En ik begon een bepaalde druk te voelen. Ik was alleen, ik heb erover gehuild. Ik ben iemand, ik ben veel gekregen, mag iedereen me gewoon noemen. Ik wil Ogen die schreeuwen zien beter, is oké. Wat zegt u? Ogen die schreeuwen zien beter. Precies. Dus ik zeg, ik ging gewoon naar bepaalde plekken en ik voelde me emotioneel, maar ik was niet meer wel gekregen. Sorry, ik vind mijn ogen, ik ben weer van de partij. Maar ik heb dit ook gehad. En ik heb dan ook aanbiedingen gehad van waar ik kom. Dat ze me weer wilden aannemen alsof ik geen ontslag had ingediend en al dat soort dingen. En het was een uitdaging. Want ik was echt like van, dit ga ik doen ter welzijn van mijn zoon. Ik ben nu alleenstaande moeder. Ik moet het echt even doen. Toch? Maar er kwam weer een punt van Caswella, no, je gaat niet terug. Je gaat echt niet terug. Je bent hier voor een doel en je gaat het realiseren. En dank God dat ik niet heb opgegeven, want nu ben ik in een bepaalde fase van de onderneming waarbij iedereen mijn producten wil gebruiken. Ja. Applaus aan de twee Edenberg en zie je, het zijn waarden hè, doorzetten. Waarom zou de zwarte vrouw moeten kiezen voor echtheid bij de haardracht? Waarom kijk je naar me? Ik wil die mannen die vraag stellen, ja. Ja, waarom zou zij moeten kiezen voor echtheid bij de haardracht? Sorry. In mijn opzicht, als ik beginnen, Ja. het hangt ervan af in welke context we zijn, vooral als het gaat op zaken, business. Zou ik zo iemand eerder willen hebben als zakenpartner, zou ik zeg maar eerder met zo'n iemand willen samenwerken. Waarom? De persoon accepteert zichzelf Ja. en heeft ook veel meer zelfvertrouwen. Oké. En daardoor ga je met zo'n iemand veel meer kunnen bereiken. Ja. De persoon is niet teruggetrokken, die komt met zichzelf en he is ready to take the world by the horns. Wauw. Meneer Lino, heeft u een aanvulling? Op zich niet, nee. Oké, we gaan verder. 2 stellingen. Going natural bij deze kroeshaar is je identiteit waarderen. Amen. Ja. Amen. Ja? Ik ben het ermee eens. Mooi zo. Afro-Surinaamse mannen, sommige Afro-Surinaamse mannen juichen vals haar toe. Ja. Zo waar. Klopt. Zo waar. Sommige? Ze liggen vooral met de vrouw wel uit te gaan, gaan ook wat straat, maar werkjes zo mooi. Een vrouw moet je gaan opmaken, bij wanneer je bereikt een vrouw. Snap je? Ja, dat was leuk. Dat je wil ervoor beter uitzien volgens jou. Volgens jou, ja, volgens jou. Volgens jou moet je vrouw er beter uitzien. Ja. Dus je kiest niet meer voor dat je bij het dierbereik in 2000 en 3000 dat je eigenlijk Ik heb geleerd, veel ik heb nooit beter meegemaakt. zou kunnen Ja, want die apmanen dat en if you pote unego. Ik heb wel geluid dat ik het nooit heb meegemaakt, maar ik heb het wel in mijn omgeving. Ik heb het ook gezien. Oké, mooi. Ik denk ook als jij zelf als vrouw iemand bent die dus vertrouwen hebt in jezelf en je eigen natuurlijke haardracht, dan trek je ook dat soort mensen aan in je leven. Precies. Mannen en vrouwen, waardoor Precies. dat soort issues bijna niet voorkomen. Precies, want als dus jij mensen moet willen alvast mij- sterk zijn. Als mensen nu naar mij kijken, dat is 3 wat boom pita fico actie met migo street bibiri of weer wat break voor uit. Als je vindt, maar zeg me like familie, papi, dan gaan we niet uit. simpel, Dan gaan we niet uit. Mooi, dus helemaal duidelijk. Wat merken wij de laatste 10 jaren heel veel over straat, op feestjes, bij evenementen, bij het reizen, qua haardracht? Wat merkt u veel? Simpel. Is niet alleen Creoolse vrouwen met valsa naar het buitenland gaan. Is het geen die staat of een blanke, wat dan ook. Met cruiser naar Suriname komen. Ja. Wij zijn degenen die ervoor kiezen om vals te dragen.
Waarom kunnen we onszelf dan niet accepteren van wat kan man kon aan je eigen doen? Dat is we kunnen aan je eigen doen. Er komt de verandering, geloof me. Er is al een paar jaren gaande. Het valt misschien iedereen echt op. Je hebt bijvoorbeeld Miss Jalesa Wijbal. Zij heeft zijn naam vertegenwoordigd als Miss met een natuurlijk haar. Ja, ze zijn die trends. Veel meer van die mensen nodig. En dat soort mensen vallen op. Ze geven anderen een push. Je hebt ook de natural hair YouTubers zoals Mariette Zomer. Je hebt Cindy, zij is van Natural Beauty. Dus, en je hebt nog vele anderen. Dus door de jaren heen, de verandering is er. Is er. En alleen maar als je kijkt naar de producten er zijn, natural hair producten er zijn op de markt, vergeleken met 10 jaar terug, geeft echt aan hoe de bewustwording wordt. Ik krijg alleen maar positieve reacties omtrent mijn haar. Ik geef een voorbeeld. Ik hou ervan, ik zeg ik ben lead by example. Dus ik hou ervan om veel voorbeelden bij mezelf te nemen. Ik ben vorig jaar naar Europa gegaan. Toen ik wegging, ik vond dat ik een bruid moest kopen. En ik zou voor het eerst plakken. Dus ik was zo enthousiast. Ja, ik zou het voor het eerst doen. Ik zou het voor het eerst doen, dus ik was zo enthousiast. Ik ben wel pruik, wat weef door het in mijn billen zo. En dan, het was een uitdaging want. Toch? Oké, ik ben in Nederland aangekomen en ik moest wennen aan veel. Ik moest wennen aan cultuur, weer en alles. Ik was aan het begin krakeer mee. Dus ik heb het dan 2 dagen heb ik het weggehaald. Want ik voelde me niet meer op mijn gemak. En dus ik heb die pruik voor 3 dagen. Ik ga jullie niet zeggen wat het heeft gekost. Maar voor 3 dagen heb ik hem gebruikt. En 3 van die andere dagen in Nederland heb ik hem gebruikt. Zodat ik terug zou komen naar Suriname. En een dame vroeg mij van, ja, wat zeg je hoe ik go? Toen zei ik nee, en dan zei ik dat. Mooi zo. Het is al. Ja, dat is al. Precies. Zoals het is. Ik weet wat de reden was achter Het is een uitdaging voor mij, wanneer ik jaren word doe ik extreem. Ik weet niet, ik heb echt 10 dagen, de laatste dagen van september, dan doe ik echt extreem. Ik doe dingen die ik nog nooit heb gedaan. Elk jaar probeer ik iets anders bij te trekken. Zet een masker aan doen. Be somebody else. Nee. Ik wil geen somebody else zijn. Het is een uitdaging. Ik wil dit jaar als verkeer ben ik aan de wakker. Joggen af de baby bijvoorbeeld. Sky naar beneden met parachute wilde ik dit jaar doen. De bucket list. Hoe heet het? De bucket list. De bucket list, toch? Bucket list, precies. Wilde ik dit jaar doen, maar het kan niet, want corona nog niet. Maar volgend jaar ga ik het doen. Snap je? Maar het gaat erom dat de gemeenschap van je verwacht dat in sitcom. Want de beetje dat ik sitcom, ik ben naar Holland, dus de mensen gaan naar in sitcom bakken. Maar voor mij was het geen sitcom. Voor mij was het een uitdaging. Try something else. Ja. Oké, maar Brita, wat is verjaardag? 25 september, 25 30 jaar. september, je try something else, maar dan ga je eigen weet weer. nog We niet, gaan ik weet verder. nog niet. Dan ga je eigen weer. We gaan verder. Het mooiste, want ze is een mooie vrouw met haar eigen haar hoor. Ja, aan de heren deze vraag, we naderen zo zoetjes aan het eind. Zet uw partner ook vals haar / weef? Wat doet dat met u? Hoe gaat u daarmee om, heren? Toen ik pas in de relatie begon, zetten ze wel vaak vals haar. Ja? En het stoorde me, ik heb erover gesproken. Ja, maar zo vind ik het leuk. Ik heb dit en dat, mijn vrienden, mijn collega's. Je kan maar. Ze hebben er beter uit, maar oké, dat is toch. Maar, ik ga niet manipuleren, maar ik weet hoe de natuur werkt. Dus dat Het is belangrijk, hè, hoe de natuur werkt. Ja. en zij is ook een van die mensen toevallig van dat haar lichaam die valse dingen ook afstoot. Dus dan laat ik de natuur gewoon zo werken. De natuur is Het is zo mooi. En natuurlijk zo. Ja. En ik mag zeggen dat ik er ook, ik zie haar met haar echt haar en ik kijk altijd naar haar haar en ik zeg haar altijd, je bent zo mooi met de bolle wang, met haar echt haar. Echt, geloof me. Maar vals Sunny, afvoer no toemsie. Het mag anders. Lino, heeft je aanvulling? Langzamerhand zie ik de komst wel daar. Ja. Maar bij vals haar sowieso. En zolang ze er aan wil doen, zegt ze me of ze stuurt een foto van me, kijk dit is mooi. En mijn reactie moet eigenlijk aan van hoe zeggen, oh,
Dus heb je denk je, oké. Zelfs ook bij vrouwen, en wat oma maar pikje gewoon oké, want zeggen van nooit doen. Dus als je het niet wist, dan weet je gewoon pikje gewoon oké. En dan denk ik daarna zeg je, maar kan dan nog maar stellen snap je? En dan maar stellen terug, je vindt het mooi, dan gaat hij nog een beetje meer met je. Snap je? Maar voor even bloed, je moet kijken naar de manier waarop je reageert wanneer je met je eigen haar bent. Want ik denk dat jullie vrouwen dat kunnen. Zien wat eigenlijk het best is. Want dat is jullie ding toch? Dus je moet eigenlijk gaan puzzelen om te zien van waarvan houdt hij. Al op vals haar of al op de middag naar mijn eigen bieden. Ja. Mooi, dankjewel. Zij gaat de aanvulling geven, dan gaan we snel naar de volgende. Een vraag voor de heren. Vinden jullie dat het moeilijker is om een dame te vinden met die er natuurlijk haar vaker Wauw, dat is een mooie vraag. Sowieso. Is het moeilijker dat is een vinden mooie jullie? vraag. Ik kijk op het kijken. Je bent gek van vrouwen met natuurlijk haar. Dan kijk ik verkeerd. Hoort erbij bij de talkshow. Hoort erbij bij de talkshow. Ja. Hoort erbij bij de talkshow. Nee, gezellig. Nee, is een geintje, is een geintje. Is een geintje. Het is sowieso moeilijker om een vrouw te vinden met bijvoorbeeld haar van die chakra. Als haar. Reden waarom? Ben je een alle blakke vrouw wat vast weet? Maar ik heb al eerder gezegd, er komt een verandering. En als we beginnen bij 1, worden we 5, worden we 10, worden we 20, worden we 1000. Langzaam maar Als je naar huis gaat vandaag, als je vandaag naar huis gaat, zeg je vrouw, volg Sharda op Facebook. Volg Consuela op Facebook. Volg Mariette, volg mevrouw Elvira. Op YouTube. Op YouTube. Snap je? Dan langzaam maar zeker, verandering is moeilijk. Verandering. Het gaat niet zo even, het gaat niet zo snel. Verandering voor volwassenen. Met je cola. Met mijn cola. We gaan door het en we door het niet. Maar we gaan door het niet. Dus, je hoeft er niet eens te zeggen van koop geen pruik meer. Kijk naar Consuela. Ik heb net een foto gepost. En she likes. Toch? Kijk naar Consuela. Zie ik een foto gepost. Dat is mooi hè? Like, pages bij pages. Psychologisch pak ik het aan. Ja, Want het is allemaal ook mooi zo psychologisch, toch? hè? Het is En ze psychologisch, heel ja. ergens haar met een natuurlijk haar. Ja. En een fotoshoot doen met een natuurlijk haar. Is ook voor mij ook goed, want dat is olief met serie. En een cadeautje geven met natuurlijke haarproducten. Maar ze trekken vandaag cadeautjes voor jullie gebruiken, hè? Met Lekker, maar na breedte, na blijdschap, na enthousiasme. Zo. Meer mensen. Nee, ik ga geen vrouw. Maar je kan het ook voor je huid gebruiken. Het hoeft niet alleen voor je haar. Oké, mooi. Multifunctioneel. Yes, oké, we gaan vlot verder. Wat kunnen gevolgen van not going natural zijn? Denk maar aan de beschadigingen. Als je te veel met vals haar. Ik heb het eerder al gezegd. Ja. Zelfdestructie. Oké, Ja, mooi. maar ook moeite met, Niet alleen maar ook moeite met zelfacceptatie, denk ik, als je het constant zo op je hoofd zit. Ik vind hoe natuurlijker je gaat, hoe lekkerder je voelt van binnen. Mooi zo. En als je je lekker voelt, dan ga je dieper Ga je zoeken van, spitsen. hey, wat zit Wat daar maakt binnen? dat? En dan ga je Ja. zeggen van, ina somtra. Dus het brengt wel een bepaalde bewustwording met zich mee. Dus En je krijgt ook die reacties van mensen. Klopt, Dus het gaat je want- verder stimuleren. Klopt. En zelfacceptatie, het is dan niet alleen van het individu, maar ik praat altijd in het ook terug. De zwarte mens als geheel. Ja. Want het accepteren van je haar is maar één deel. Ja. Maar als je daar alvast kan beginnen, want dat is wat je ziet, dat is wanneer je spiegel kijkt, zie je jezelf, je ziet je haar, mensen zien dat. Dus als je dat accepteert, dan kunnen we verder zijn als zwarte mensen om onszelf te accepteren en elkaar te stimuleren om beter te zijn, om meer van onszelf te houden. I like this En talk dat- show. Het mag tot 3 uur verder gaan. Dat moet je Het mag tot 3 uur verder Maar dan gaan. lijkt het me zo Aansluiten, of ik zei eerder ook al, de gevolgen voor onze gezondheid. Kijk even, ik zeg één ding altijd, vroeger, de Samakas maar een beetje kanker. Ik ben Samaka en ik kijk in mijn omgeving, Smabel Libi, ja ik ben een super trotse Samaka vrouw. Maar ja. ik zeg het en iedereen gelooft het, want ik straal het ook uit. Ja. En ik zeg, ik heb mensen in mijn familie gehad
die tot 105 jaar hebben geleefd. Ze leeft te lang, hè? Gezond en wel. Gezond en wel. Precies. Wat hebben ze gebruikt? Maripa-olie. Maripa-olie. Ze hebben gezond gegeten. Precies. En gezonde dingen gebruikt. Precies. Ja. Toch? Pure dingen. Ja. Pure dingen. En die staat wel rijst gegeten hoor. Cola. Ja. Toch? En ook geen cola. Ja. Ook geen cola, maar naar moderne Libië, op een situatie, Ja. maar we moeten onszelf terugvinden. Ja. En als we onszelf terug gaan vinden, kunnen we de cijfers, kijk, kanker is een chronische ziekte, we kunnen niet zullen roken, we was maar nog een baie, maar if we go Libië, of we go loeken afwas van Libië, en die chemische producten die we toegang geven tot onszelf, kunnen we de cijfers dalen. Het gaat niet vandaag, niet morgen, maar geloof me, over 20 jaar, over 30 jaar, ga je zien als de mensen nu aanpak maken, dat ze nooit dit gaan krijgen. Maar ik zeg, if God put in your studio, dan kan ze wel aan de kant ingebruikt natuurlijke producten, dat zit daar nou niet. Er zijn verschillende dingen die beïnvloeden. Je beïnvloeden. Maar als we het Maar chemische nou weer stoppen, haar kankerkous heeft. als we het chemische stoppen, als we Daar ben ik eens mee. Daar ben ik als eens we Ja. het chemische stoppen of minder toegang geven tot onszelf, kunnen we het vermijden. Zelf een blinch. Ze deed blinch. En haar kanker komt. Er zijn net Ja, toch? producten die we als het ware gebruiken. toch? Ja. Bijvoorbeeld, Wat je op je huid zet. simpel, niet. alles wat eigenlijk in de winkel komt. Maar eigenlijk van het Ja, daarom heb ik Chips, alle dingen Mogen wij hebben zeggen dat chemicaliën. Allemaal. Precies. Alles wat we eigenlijk kopen, wordt met wat een niet natuurlijk is, heeft chemicaliën. Ja. En dat alles gaat zich opstapelen. Dus vandaar dat is Waarom lever ik mijn voedingsproducten niet in de winkels? Ik ben nu bevoegd. Ik heb heel wat voedselveiligheid dingen gedaan. En ik kan mijn producten voor winkels leveren. Ze vragen me. En als je niet op de hoek bij mij, die ik als afzet kan gebruiken. En geloof me, in 1 maand ga ik zoveel verdienen eraan. Maar ik lever mijn producten niet voor de winkels, omdat ik geen houdbaarheidsmiddelen erin wil zetten. Oké. Nou, ik wil dat niet doen. Dus if once maar one gemalen cassave voor mij, of One sweetie cassave salade. cassave salade, dan moet je wachten op de dollebardag. Of if you want make your eigen cassave sani, dan je mag bij gemalen cassave naar mij. En die geen E-stoffen erin. Nou, maar ik kan ook focussen op mijn geld. Ja. Nou, want wie draait de onderneming voor het sociale? Snap je? Maar mijn onderneming heeft wel een sociaal aspect. Ik ook hoor. Ja, ik ook. Precies. Ja, Ik wil graag dat mensen hun gezondheid bevorderd worden door middel van mijn producten. Op het moment ik ervoor ga kiezen om mijn cassave, ik neem mijn cassave in de cassave of kokos als voorbeeld, te leveren voor de winkels, waarbij ik bijvoorbeeld eerder mijn financiële dromen realiseer. Dat de mis door maar kan periode dat men ook van, als maar dit kies kan ik dat doen. Ook al, dan sabab me bijvoorbeeld een saniguini, houdbaarheidsmiddel. Het gaat op mijn geweten werken. En dat wil ik niet. Ik wil dat mensen die mijn producten kopen, hun gezondheid gestimuleerd worden. En daarom zijn mijn producten een beetje duurder. Mensen snappen het niet, maar mijn producten zijn niet duurder omdat ik miljoenen wil maken op mensen. Ik investeer juist in jou. Ik investeer duurzaam in jou. Waar ik bijvoorbeeld in 1 maand met E-stoffen 20 pakken cassave zou kunnen verkopen bij de Chinees, verkoop ik misschien 5 thuis bij mij. Ik verkoop misschien maar 5 thuis bij mij. Maar de 5 is maar sabaye, Tamara heeft de kiswasiki, Mika takoswela, in haar 4 je schulden, want aan de jullie reden met asmasiki. En dat moeten we ook doen met onze, alles wat we gebruiken. Ja. Okay, mooi. Dat is een hele mooie les. Ja. Oké. Eén voor de laatste. Welke voordelen heeft Going Natural bij deze kroeshaar en hoe zouden de honderden, duizenden SRD per jaar, maand het best besteed kunnen worden? Aan je persoonlijke ontwikkeling. Aan je persoonlijke ontwikkeling, dat geld dat je allemaal gaat uitgeven om die pruik en die weef en die vlechten. Kan je investeren in je persoonlijke ontwikkeling. Going Natural is makkelijk in onderhoud. Ook als je zegt water en olie, ze hebben hier water en olie, een borstel. Ik ga wel naar de barbershop, dus ik heb wel die kosten. Maar ja, het maakt, of ik doe het thuis zelf, dan knip ik hem zelf. Dus ik kan op een heleboel dingen kan ik de kosten besparen. Ja. Ik denk ook dat er wordt Iedereen krijgt een boek. gezegd dat
het duurder is, want je Ja. koopt zoveel producten. Klopt. Maar ik denk dat het meer in het buitenland zo is, hè. In Maar landen wees als is Amerika. duur. Nee, het Nee, die die natuurlijke haarproducten. Die natuurlijke haarproducten. Dat dat duurder is dan Ja. het strepen. Maar dat is Oké. absoluut niet waar, want als je gewoon als je de producten koopt, ze gaan lang mee. En daarna zo, je hebt niet een hele doos nodig, je hebt niet heel veel nodig. Je hebt gewoon een hele goede haarkam nodig. Je Ja. shampoo, Ja. je hair conditioner, je olie, je moisturizer. En trouwens, wat ik ook gewoon doe, ik mix mijn kokosolie met mijn maripa olie samen. En dan heb ik dat voor mijn haar en mijn huid. Dus ik hoef geen aparte crème te kopen voor mijn huid, dus haar en huid in één samen. Dus, en daarnaast heb je het extra geld dat je kan gebruiken voor zelfontwikkeling, Ja. training volgen, Ja. investeren, sparen. Ja, Ga op een reis met dat geld of zo. mooi zo. De Oké. meningen verschillen. Ja. Ik ben een natural hair trendsetter. In geest, in lichaam, in ziel, in alles mag mijn visie. Ja. Maar dan nog kies ik ervoor dat ik niet vier. 1 keer per jaar dat ik uit mijn reservegeld iets voor mezelf wil kopen. Een tractatie naar mezelf voor de bureau van hier jaar trainen. En ik vind dat ik vier dat mijn verjaardag, ik wil bestel waar kijk ik veel brasha weet en ik bestel het. Toch? Mensen mogen vrij zijn in wat ze doen. Niemand moet een of ander druk zetten op mensen om te doen wat zij willen. De bewustwording, mensen kijken nu naar me op, like van Connie stimuleert natuurlijk haar. En als ze me in september zien met mijn pruik, dan doen we dat was Annie. Dus van hieruit al zeg ik ze, mensen zijn vrij om te doen wat ze willen. Mi 4 september, mi wan plak wan kenki keur, 1 keer per jaar. Mi 4 mi wan doe en mi abnasensie. Ik doe het vrij en iedereen mag zijn of haar eigen mening hebben. Conswella voelt lekker en dat is belangrijk. Dus die druk moeten we ook van de zwarte vrouw weghalen. Ja. Toch? De zwarte vrouw mag vrij zijn, net als elke andere vrouw. We moeten Welke druk moeten we van die zwarte vrouw weghalen? Want ze is al onder druk om de haar zwarte niet vrouw, de Ja, zwarte toch? vrouw Ja. onderdrukken dat ze Ja. verplicht zijn om natural te gaan of om natural te zijn, omdat de samenleving dat wil. Want nee, ik heb het gehoord, ik luister heel goed. Ja. De discussie is om de zwarte vrouw bewust te maken van hun eigen natuur en zo. Discussie. Ja, Misschien dat kan discussie. doorgaan. Dat kan doorgaan. Ja. Dit Ja. gesprek toch? Maar ik zeg, als iemand nog niet zo ver is om dat te doen, je moest goed druk nasma. Als man moest vieren van, dit is belangrijk voor mezelf. Ik zeg bijvoorbeeld, ik wil 90 worden. Toch? De asma ook wat denk je, maar even, ik wil ook 90 worden. Gezond en wel. Toch? Ik tak voor de reserve van Sagado Ogimi, maar gezond en wel, dat ik kan bijvoorbeeld, ik kan ons Ribalili Hills, ik moet ook zijn, of zo wil ik op mijn 90ste kunnen doen. En het gebeurt in de wereld, waarom zou ik het niet kunnen doen? Ik ben het helemaal eens met jou. Maar ik ben niet uitgesproken, ik ben niet uitgesproken. Ja. Toch? Ik vind niet dat we de zwarte vrouw moeten onderdrukken, dat ze minder zijn als ze met de 4-1 lazy, voor met een extreem apart model naar deze revie. Ik hou van diversiteit en geloof me, als Jezus Sakako, september met Bayak en Pikeur en met Lakin. Ik was Chiwan. Als je gewoon, nou wist je gebruiken Wallis in een jaar, dan ben ik blessed was maar september ga ik het doen en het is op mijn lijst om te doen en ik ga het doen. Als Jezus Sakako. Oké. Mooi. We zijn het eens met je denken, over het algemeen zijn we het eens met jou. Iedereen moet kunnen doen wat ze willen. Het gaat meer om het feit dat je bewust bent van wat je van Dat stukje van onderdrukking. Ze zijn al in het verleden onderdrukt geworden om dit te negeren. Ja, we willen ze bewust maken. Iedereen is zo ver met bewustwording. Ja. Daarom Dat wanneer kan ik nooit doen. wanneer ik mijn producten, wanneer Daarom is het geen druk. Het is geen druk. Ja. Daarom Het is geen druk. Ik ben het met je eens. Ja, Ik ben het met je Je eens. praat erover. Je gaat de persoon verplicht. Tak in podium no no de. Dat Nee, je ja. zijn weer. Nou, een proces. Het is een proces. Het is een Ja. proces. En met Maar volwassenen gaat het moeilijk om het te is geen veranderen. druk. Dat we moeten een verschil kunnen maken. Ja, Het is ja. geen druk. Het is geen druk. Het is een bewustwording. Toch? Met je eens. Die was similair. De mensen zijn al aware. We zijn al over het algemeen onder druk. Zo? Als we terugkijken Het is ook een bijvoorbeeld onderdeel van muziek. Black Lives Als we Matter. terugkijken Ja. bijvoorbeeld muziekindustrie bijvoorbeeld. Toch?
Geen van die meiden, als je terugkijkt, allemaal wie is streken, waarom ze wilden meer op een blanke lijken. Michael Jackson. Is een druk die op zich. Het was al een Is een druk die op je druk. Er wordt was al een druk op de zwarte ras. We proberen er nog te komen daarvan. Ja. Het is geen druk, het is een stuk bewust worden. Het is een proces. Als jij ervoor kiest van, ik heb mezelf geaccepteerd, ik ben er bewust van, maar op mijn jaardag wil ik toch wel, ik wil een beetje, Ja, ik wil een beetje dat anders kan. uitzien. Ja, dat maar weer maar pruik. Dat is weer iets anders. Je mag het. En als mensen naar je toe komen, dan zeg je ze waarom je dat hebt gedaan. Maar je moet het niet zien als druk. Het is een stukje bewust worden. Meneer Edenburg, u wilt wat zeggen? Op dit stuk. Op dit stuk ben ik eens met jou. Ja. Hij kan er wel later op terug, Oké. met Edenburg van wel praten. Na Ama. Nee, en hij heeft het al gezegd. Ja. Het is dat stukje bewustwording dat we eigenlijk teweeg willen brengen. Ja. Want ik heb ook een zusje, ze heeft gestreden, mooi haar had ze en ze zegt van ze maar niet op meer weer. Ze zegt, en hoe zeg ik weer, af en toe dan kan ze een pruik opdoen, maar ze zegt nee weet je Ama, ik ben er van af, ik ga ook met mijn producten beginnen op natuurlijke basis. Ik moet de ambassador zijn van mijn producten, dus ik stap ervan af. Maar ik weet wel dat bewustwording en gedragsverandering een proces is. Yes. Dus maar als ik ben tak overing. Mijn tak met draaien, ik word er hier rek, En dus we dan stimuleren. Je gaat het te lang laten, ga je het moeten vastleggen en begrijpen. En dan ga je die stap maken, vroeg of laat. Vroeg of laat. En dat gebeurt. Ja. Vroeg of laat, het gebeurt. Want geloof mij, ik ben in 2015, kijk ik praat altijd over mijn producteur. Als het te veel is, I'm sorry. Ik neem een voorbeeld bij mezelf. En ja, ik ben in 2015 begonnen met Maripa en Amana olie. Die waren toen apart. Ik maak nu een mixer van, is makkelijker voor die mensen zeggen ze. Dus ik maak een mixer van. Maar toen verkocht ik in 3 maanden misschien 10 liter. Toch? Dat was in 2015. In 2020 verkoop ik nu in 3 maanden misschien 400 liter. Zo. En wie gebruiken het? Mensen met? Cruisehaar. Cruisehaar. Maar ik ben niet alleen op mensen met cruisehaar. Nu Maar je ben hebt ik niet meer alleen op mensen met cruisehaar. Ja. Ik ga ook naar die andere bevolkingsgroepen. Ja. Want natuurlijk is natuurlijk. Ja. Ja, Dat precies. draait je ook toe. Ja, Natuurlijk precies. is natuurlijk. Ik heb zelf ook meegemaakt dat ik dus een dame met haar in de winkel zag komen en zei van ik heb zo'n issue met mijn haar, wat moet ik doen in de Ja. winkel? En kan ik deze producten gebruiken? Is het alleen voor cruisehaar? Dus daarom kan ik het alleen voor cruisehaar. Het is voor elk type haar. Omdat die natuurlijke hair products bekend staan van dus puur natuur is goed, dan hebben anderen ook de neiging om het te gebruiken. Ja. Dat is natuurlijk goed, want het is goed voor een ieder. Maakt er eigenlijk niet uit wat voor Maak je haar klaar. type je hebt. Maak je klaar. Laatste moment. Bijzondere tips. Behandelen en zo. Oké. Ik wil wat zeggen voordat ik overstap. Als je gesprekken voert met vrouwen die toen Wave gebruikten als haardracht, dan zie je dat ze soms emotioneel worden. Waarom? Omdat ze erachter zijn gekomen dat ze al die tijd onbewust hun imago hebben geschaad. Klopt. Ze liepen met de gedachte van, dit is wat het eigenlijk moet zijn. Dat wat ik heb is niet oké, is niet goed. De ziel kent geen nephaar, kent geen weef en dat soort dingen. Vandaar dat bepaalde vrouwen, als ze dat hebben gezegd, kunnen ze soms schrikken van het haar. Hè? Kennen jullie dat? Ja. Plotseling voel je iets. Ik ook. Ja, Ik je heb schrikt ervan totdat ze Hij denken gromischtje. hij gromischtje, Ja. snap je? En zo heb ik gesprekken gevoerd met. Het is inderdaad een proces. Ik moest het ook ervaren. En geloof me, je firma kunguru zo inzien. Je gaat huilen, je gaat tranen. Want na pisi, na sagadoji. Omdat a pisi sapsa in het verleden, at de vasrafteng, van de bebe tapawiri, ala de zo sandawiri no mooi, ala de zo sandati. Asandat ik kweki go moro para en go doro. En de man zei seren sorry, na money de meki. Sumai bayen. Amen! Amen! Ja. Over een stukje bewustwording. Hè. Ja. Ik praat nu ook vaker met mensen over Rosa. En ik ben dagelijks bezig met vrouwen. Want ik train meer dames. Toch? Wat train je? Wat je kan zeggen, je train. Ja. Wat train je? Personal trainer. Ik ben een personal trainer. Ja, dat weet ik. En anyway, er kwam een dame naar de gym en ze is dus met de toilet komen. Toch?
waarom ze met de pruik trainen. Want je gaat zweten en Waarom gaat ze met de stinken. pruik is komen? Is makkelijker om zo te komen. Ik zei dat maar haal. Je bent mooier met je eigen haar. Toch? En toen begon we een beetje over kroeshakken. Ik moet misschien een verkooppunt via jou opzoeken, want je bent, kan met me doen. Ik begon dus over kroeshaar met het te praten, over echt haar, over de eigen haar, ze mooier is ze mee. En daarna is ze dus een hele week komen trainen. En ze is geen enkele keer meer met de brug gekomen. Wow. Dus tot nu toe komt ze elke keer weer met de eigen haar. Dat was niet lang. Dat was ongeveer zo. Maar zij ook dat, ze had een keertje ook bij jou, als ik het goed heb, wat de postplaat toevallig toch? En zij had een keertje bij jou gekocht en de aleer als het ware wat is schreef, als ik het goed heb wat je zegt, is ze dus een beetje opgemaakt, wat ze niet altijd in de staat. Dus is ze geleerd hoe ze als het ware een beetje maken. Dus ze gebruikt ook meer natuurlijke producten. Maar het ging meer om dat ze met het pruik was gekomen. Sinds die tijd ben ik dan En je bent niet te vrij als je met je pruik komt trainen, want je gaat zweten en dat ding gaat aan je plakken en niet om als je dat trainen van je bloeding. Dus ik zei dat ze mooier is met de eigen haar. En dat is wat vrouwen als het ware moeten weten. Comfortabel. Dat moeten ze weten, want misschien kan ik kunnen uitgeven, maar ik kan het maar zien hoe ze mee. Je know, ik ga mijn bier maken. Als ik jou weet dat ik jou accepteer met je eigen haar. Mooi zo. Dat Dat is een heel maar ze hebben open gemaakt voor je met het eigen haar. Maar hij is dus inderdaad een zwarte man. Already, Ja, heel voor elke mooi. zwarte vrouw die poort open te maken, dit moeten jullie meenemen. Mooi zo. Oké, dan gaan we. Over black businesses. Ik wil ook even iets anders aanhalen over eigenlijk als we kijken naar wie allemaal de pruiken en vals haar kopen, waar je geld investeert als zwarte persoon. Want ik ben heel erg blij met Cindy, met haar business. We kopen heel graag bij jou als ondersteuner aan de zwarte vrouw en daarmee ondersteunen we dan de hele movement, de netwerk movement binnen de gemeenschap. Ja, dus dat je eigen haar. En je gezondheid. Ja, dus naast het feit van het koken moet ook denken van, want waar je geld zet, daar aan een supportje. Ja, dus ga je dus. Mag ik even inhaken? Ik heb de laatste klas gehad, die een of andere ook soort van mij te duur vond. Ik zeg niets is duur, het valt ook binnen jouw budget. Oké, meningen verschillen, ik denk er heel anders over. En ze vond het te duur. En toen maakten ze de uitspraak van ik wil je steunen, maar dit is nog aan. En ik maakte de uitspraak van u steunt mij niet. U investeert in uw gezondheid. En ze vond me arrogant. Ja. Toch? Maar ik ben niet arrogant, maar ik wilde er wijs maken van je steunt mij niet. Je investeert in je eigen gezondheid. Want wanneer jouw haar is gaan groeien, you know, wat cheese dat ik me plat naar doe. Het is jouw haar. Toch? Jij gaat eruit, jij gaat een max ermee bereiken. Het is niet mijn haar. En je kiest er zelf voor wat je wilt. Dus koop je een product die 100% natuurlijk is, zonder zout, je gezondheid gaat stimuleren. Dan steun je mij niet, maar je investeert in jezelf. Oké. En ja. Ik sprak toevallig ook laatst en hij kweekt zijn haar aan. En hij zei dat zijn haar moest gaan knippen. Dus hij heeft heel zwaar tegen me. En toen zei ik hem van, hij vond dat die producten als ware duur zijn. Ik vroeg hem van, hoeveel keren per maand koop je als het ware een portie bij de Chinees? Als je hoeveel kost een liter Coca-Cola? Bijvoorbeeld 80 SRD, 90 SRD. Ja, 150 SRD. Weer duurder? 150. Oké, 150 SRD, maakt niet uit. 150 SRD. En dan ben je deze garantie als het zonder zout is. Dus 150 SRD, een liter Coca-Cola. Wat kost de grote portie bij de Chinees? Als je bij een portie 3 leest, bij een batraolie. Ja. En dan kook je zelf en dan is het veel langer. Nee, maar dat gaat gewoon gebruiken voor zijn haar. Want ons haar gaat meer, koesa gaat meer, bij de natuurlijke producten. Toch, die chemicaliën, die programma. Dat is prachtig, die vallen ook van natuurlijk. Nee, maar ik wil gebruiken als een mooi dat ik voel. Bij een Coca-Cola is natuurlijke producten voor je haar. Dat je normaal moet niet, dat is duur. Maar als we natuurlijk ook, als we tegelijkertijd ook kijken naar wat die vrouw voor je haar gebruikt. Natuurlijke producten zijn duur. Maar dan ook bij bijvoorbeeld
je potje dan naar de mensen. Die kan bij alle staan die want curry, oude, allemaal. Ik sta 500% niet voor dat. 500 poes. En dan ook nog te onderhouden. Ja. Je koopt een fles met olie en kan het bijna een maand of meer gebruiken. Welke is dat? Voor je hele lichaam. Welke is dat? En we moeten nu ook gaan denken aan duurzaamheid. Wij Surinamers, we onderschatten duurzaam investeren. Dat onderschatten we. Oké, dan gaat Connie, ik noem haar soms Connie, soms mevrouw Mai, soms Consuela. Cindy mag ook, hoor. Cindy, oké, zij gaat dan afsluiten met een tip over hoe cruisehaar te behandelen, wat daarvoor te gebruiken. En wanneer zij dat gedaan heeft, dan sluit ik af met de tekst. Ja? Eenmaal Sharda hier is, dan mag ze me ook ondersteunen. Ja. Want Sharda is voor mij ook een hele motivatie geweest om natural te gaan. Ja, het mag gezegd worden, want bij die grani zo maar voor die grani, toch? Ja, tuurlijk. Ja, en cruisehaar heeft liefde nodig. Precies zoals je als een baby met een baby zou omgaan, zo moet je met cruisehaar omgaan. Nog vet na biri, nog hara biri, Sharda gaat voorbeelden. Die kammen die je moet gebruiken. Groot. En ik ben blij dat dit van Samaka afkomst is. Hè. Ik ben zo blij dat... Nou, dit is een beetje maar voor bij Kandewiri. Kandewiri, En precies. Tangalo. Precies, ik ben zo blij. Ik zeg over, ik ben 5 jaar erop begonnen. Ik heb nog 5 jaar, 10 jaar, BDC, Samaka Gangasa. Dan moet het begrip Samaka zodanig zijn dat Amwagir Storarika. Niet dat Storarika alles maar sapadi. Ja. Niet dat Samaka alles Ja. maar moet sapadi. Dat wil ik bereiken over nog 5 jaar. Ja. Dus wat ik dit zie, vind ik het geweldig. Het werk, dan een movement in Roko. Ik weet niet waar je het heeft gezien, maar in Roko. Oké, je hebt een grote kam nodig, het moet wijd zijn. Je mag ook een plastic, dat is dit. Ik heb nog geen ervaring met dit product, maar ik ga het ook proberen dus om je haar te ontklikken. Verder heeft cruisehaar, als je het aan mij vraagt, alleen water en olie nodig. Soorten. Oh ja, en een satijnen haarkap, waardoor je haar, je kussensloop, geen olie gaat opzuigen van je haar. Wat je aan je haar zet, gaat aan je haar blijven. Daarom moet het van satijn zijn. Als je een katoenen hebt, like als dit kant naar binnen zou gaan, dan zou het wel opzuigen. En dat willen we niet. We willen dat olie blijft in je haar en je haarzakken gaat voeden. Dus wat doen wij? We gebruiken een satijnen kap en dit gaat naar binnen. Dus uiteindelijk ga je dit zien. En het is mooi hè, ik zou dit echt... Mariette, ik heb ook besteld, maar ik heb ze nog niet gehad. En over Mariette Zomer gesproken, mensen moeten naar dit opkijken. Want ze is mijn ambassadeur en zij staat op mijn populairste olie. Wie? Dat is Mariette. Ja, Mariette staat op mijn populairste olie. Omdat het heel goed doet en ze gebruikt mijn olie al jaren. Voordat ik het mixte zij het al. Dus dan is het ook een inspiratie voor mij. En dit valt echt in het concept van traditioneel met een moderne twist. Ja. Traditioneel niet alleen samen kan het zijn. Kan het ook aan Het kan ook een andere ras zijn, zodra je traditioneel. Maar het is mooi, want wij jonge mensen, hoe mooi zijn. Hoe wat moderne twist. Niemand kan ons dat ontnemen. Toch? Niemand kan ons dat ontnemen. En daarom doe ik het zo. Mag ik, heb je afgeleid? Alsjeblieft. Ja, je hebt echt alleen maar water nodig en olie. De klanten hebben mij gevraagd dat olie soms onhandig voor hun kan zijn. Wanneer ze gaan treffelen bijvoorbeeld, of wanneer ze ergens snel moeten gaan en olie liggen in dat is weer een probleem. Dus ik ben ook gaan werken aan natuurlijke haarverzorging in een vaste vorm. Want als ik zeg haarvet, kunnen mensen gaan denken dat het petroleum als basis is. En dat is niet het geval bij mij. Het is een haarverzorging in een vaste vorm. Waarom is petroleum niet handig? Voor mij, mijn ervaring en mijn kennis, daarom zeg ik mensen altijd, ga googlen. Dat Consuela heeft gezegd. Ik heb laatst pediciereolie gepromoot of gedeeld. En mensen vragen me waarvoor is het? En ik zeg, ga googlen. Ja. Connie, waarom doe je zo? Omdat je niet populair bent in Nederland, hoe de informatie morgen. Het moment je zelf gaat googlen en lezen,
alvast in je hersen, maar dat kan niet hospiteren. Toch? Het is een bewustwording van de mens. We moeten minder gemakzuchtig zijn. En petroleum, wat ik heb gelezen, is dat petroleum je poriën sealt. Het verstopt de poriën, waardoor je de nodige zuurstof niet krijgt. Meneer Taken voor petroleum business, zomaar 4 voor gebruik petroleum mag, maar voor die misabi dat petroleum de boel me. En ik zie de voordelen ervan, want kijk, ik had vroeger geen haar. Ik heb wel weinig haar aan mijn lichaam hoor, maar ik had geen haar groeien aan mijn lichaam. En ook, oké, mijn broek is een beetje strak, maar aan mijn kuiten heb ik wel een beetje haar groeien. Dat gebeurt niet. Ik heb van nature ook weinig haar aan mijn lichaam, dat gebeurt. Dan heb ik iedereen niet evenveel haar. Maar, dan gaan we petroleum vaseline naar een crème. De poriën met een beetje stand. Maar dan krijgen ze alle ruimte. Want elke avond voed ik mijn lichaam met olie. Of de oliesoorten in een vaste vorm. En ik ben niet bang om te zeggen wat ik gebruik hoor. Ik gebruik bijenwas. En iedereen is vrij om een business van te maken. Want bijenwas is geen eigendom van ons willen. Maar we promoten het zodat we de kracht van de natuurlijke producten beter gaan snappen en gaan gebruiken. Vandaar. Maar je hebt ook mensen die allergisch zijn voor bijen, die dat niet kunnen gebruiken. Dus, precies, er zijn opties. En daarom hebben we de oliesoorten niet weggewerkt, maar ze blijven op de markt, want je bent nog vrij. Ik persoonlijk, ik hou meer van olie voor mijn haar en zalfachtige dingen voor mijn huid. Ja, maar iedereen is vrij om te kiezen. Sommige mensen houden van haarvetvormdingen, vaste vormdingen voor hun haar. En dan heb ik dan voor die mensen haarverzorging in een vaste vorm. Toen ik die producten op de markt heb gebracht, toen was ik ook nog niet bewust van alles. Dus vandaar dat we mix haarvet ook nog mix haarvet eten. Als je gaat zoeken ga je zien mix haarvet, maar als je gaat lezen, dan ga je zien dat er geen petroleum in voorkomt. Dus de mensen die hieruit willen leren, mogen eruit leren. De informatie is vrij en je moet kijken wat je verder ermee doet. Ik verzorg mijn haar met, op het moment verzorg ik mijn haar met avocadoolie. Maar die is nog niet op de markt via mij. Het is ook al op de markt, geïmporteerd als ik het goed heb. Maar via mij is dat nog niet op de markt. Het is de bedoeling om het heel snel te doen. En ik stoom mijn haar met advocaat. Omdat kroeshaar moeilijk kambaar is. We moeten niet het beeld geven dat kroeshaar niet moeilijk kambaar. Atranga echt. Toch? Als ik mijn haar was en niet zet, geloof me, ik ga het weer wassen om iets te zetten voordat ik het kan. Zullen we zeggen dat kroeshaar een unieke manier van behandelen heeft? Daarom zeg ik, je moet omgaan met kroeshaar als een baby. Ja. Tender. Okay. Heel lief, heel zorgzaam. Okay. En ik denk dat het tranga is wanneer het haar droog is. niet goed behandeld wordt. En Okay. het droog is. Dus daarom moet het vochtig zijn of olie. Precies. Precies, daarom zei ik ook wat, als ik mijn haar heb gewassen en niets heb gezet, ga ik het weer wassen om iets te zetten voordat ik het kan. Maar het wassen haalt de olie weg. De natuurlijke olie. Ja, maar het wordt nat, het wordt vochtig. Ja, niet dat in het wassen haalt weg, dus daarom moet je weer iets zetten. Precies. En wat ik nu doe, ik stoom mijn haar, ik was mijn haar eerst. Dan stoom ik mijn haar met avocado masker. Ik maak nu een avocado met amana olie, want amana olie is ook bekend als een oliesoort die als bevochtiger werkt. Het maakt je haar zacht en kambaar. Ja. Dus ik mix advocaat met amana, dan heb je double power. Ja. Dan ga ik mijn haren stomen. Okay. Als ik het uitspoel, heb ik nog amana olie in mijn haar. Ja. En ik ben gezegend om avocado-olie te hebben. Okay. Dus ik zet een avocado-olie van mijn haar. Iedereen mag dit doen. De oliesoorten zijn op de markt speciaal voor jullie. Avocado-olie komt nog, maar nu is onze populairste olie die heel erg goed werkt om de haargroei te stimuleren en het zacht en kambaar te houden. Dus 2 dingen in 1. Is al op de markt en zodra de vraag er is, produceren we meer. Okay. Dus wees gezegend en wees gezegend. Oké, dankjewel. En tot slot lees ik een tekst voor. Yes? Niemand meer iets te vragen? Ik zou wel iets willen zeggen. Maar wat krachtig. Ja, we hadden vandaag een mededeel van vrouwen vanwege een vals haarpruiken. Maar ik wil ook even aanhalen dat wij vrouwen ook heel erg genieten van mannen met hun haar. Vooral als het
Dreads, ik hou van mannen met dreads. En goed gezond, weet je. Dus ik wil En ik weet, als ik dit mag zeggen, gewoon even de heren power up in het gebied van keep it going, we love seeing you like this. So, nee, ik zal een voorbeeld geven. We spraken over trendsetters. En als mensen naar Cyril kijken van de Moorlof, zijn haar is geweldig. Mensen mogen het overnemen. Ik kijk naar zijn haar en ik ben echt like, wauw. Weet je, en ik heb 2 keer naast hem mogen staan. En ik ga echt dichtbij staan om te kijken of mijn smeren amana olie of ik gebruik olie. Echt. Oké, mooi. Dankjewel, Consuela. Dan gaan we even naar een kleine tekst, een korte tekst om het zo te zeggen. De charme van kroeshaar is fijn gekruld haar. Het betekent kracht, jouw identiteit, je zijn, je bron. Vrouwen van Afrikaanse komaf. Wat maakt dat je nog kiest voor het geschoren haar van de Aziatische en Europese vrouw op die van jou? Waar is uw waardering voor de creator zijn geschenk aan jou? De creator heeft jou laten zijn wat hij vindt dat het best bij jou past. Honderden, duizenden uitgeven aan nephaar is het eren van andermans bezit boven die van jou. De vrouw met de Afrikaanse roet is een prachtig icoon, beeldschoon in haar echtheid, want daar is zij zuiver mee. Blaka Uma, you mooi. Amen. Kies voor natural. Uw authentieke zelf kent en accepteert het originele. Nephaar, andermans haar of synthetisch haar mag niet eens in je opkomen. Er zijn mannen die afkeurend hierover praten, zelf zonder dat een vrouw daarvan bewust is. Daartegenover zijn er ook mannen die graag willen dat hun vrouw juist het vals haar aanschaffen en aan het haar aanbrengen. Why? Een van de onderzoekspunten luidt: zo ziet en accepteert hij de schoonheid van zijn vrouw. Aan deze lieve mannen luidt de boodschap: onderzoek de geschiedenis, de waarheid achter het nephaar. Ontdek, krijg inzicht en zie de schoonheid van de vrouw met een Afrikaanse root in haar echtheid. Hou de gift van de Creator hoog, alstublieft. Amen. En om het hoog te houden wil ik de sprekers echt een olie aanbieden. Je kan het doorsturen. Je mag het voor je huid gebruiken, zowel je haar. Dus de heren die geen haar hebben, don't feel offended, zeggen ze nou. Je mag het ook cadeau maken aan je vrouw hoor. Ze mag een deel voor de haar gebruiken en een deel voor je huid. ik heb ook geschoren. Wat zeg je? Ik zou zeggen, Je moet durven. Naama, enjoy it. Ja, zeker. Dankjewel. Sharda, geniet ervan. Dankjewel. Grantani, grantani, grantani. Het is echt heel goed te gebruiken. Eri, use it. Lino, maak gebruik van. Ja? Really good. U mag nog even wachten. Je mag een feedback geven hoor, wat je van de geur vindt. Want vaak vragen mensen me als het niet stinkt. En ik weet niet of we al hebben afgesloten, maar ik wil dit nog even zeggen. Ja. Nee hoor. Ik sluit officieel af met een mooie zin. Oké, U mag ik wil dit even. nog even zeggen. Ik was 2 jaar terug, ik denk 2 jaar terug was ik in Kentmere. En mensen kunnen soms niet aan mij zien dat ik van Saramaka afkomst ben. Mensen kunnen dat soms niet zien, alhoewel ik heel druk ben met mijn Saramaka op Facebook. En er waren een paar Saramaka vrouwen, ik ook niet Saramakaans meer. Als jullie dat ook willen leren, het is geen Saramakaans, maar het is Samaka. Het is ook geen Okaans, maar het is Nduka of Okanisi. En ik heb het geleerd van een hele bijzondere vrouw. Maar Saramakaas in het Nederlands. Nee, het mag niet vertaald worden. Het mag niet vertaald worden. Zoals Suriname niet vertaald mag worden in Suriname, mag Saramaka ook niet vertaald worden in Saramakaans. Lieve mensen, u krijgt van Lely Hills ook een cadeau. Van mevrouw Leeflang, de manager nog. Van directie van Lely Hills krijgt u ook een cadeau. Welkom hoor, let it go. Maar opstaan en het pakken lijkt zo leuk. Ja. Dankjewel. Dankjewel. En Tata. Voor het verpakken.
totaal niemand had je vandaag verteld. Je bent geweldig. Prachtig, Indy. Heel leuk. En dan mag u zo staan, dan ga ik afsluiten met een mooie zin. Kijkers en luisteraars, wij zijn aan het eind gekomen van deze bijzondere item, de charme van Kroeshaar. Hartelijk dank aan de sponsoren BDC Samakagangasa en Lely Hills. En ook een van harte grantangi aan de sprekers Naama, Sharda, Consuela, Erik en Nelson. Ja? Voor jullie wezenlijke bijdrage. Aan u wensen wij een fijne dag toe en much love. Alsjeblieft. Misschien kunnen we dit ook doen, want je ziet dat Kroeshaar echt gebeeld kan worden uit onze natuur. Ja, Kroeshaar kan gebeeld worden uit onze natuur. Mijn haar Prachtig. lijkt op die laatste. Prachtig, ja. Die van Shara is de eerste. Prachtig.